Lionel is ziek. Ja, weet ik. Daarom ben ik hier. Lionel zit onderdoekt. Serieus? Omdat er het loon uitmat. En Squalle weet dat en dochter niet om. En wij ook net. Nee, wij kunnen net bepalen of Lionel je blijven kan of niet. Belachelijk dit. Dus wij kunnen zelfs lekker op vakantie naar de Ardennen en intussen wat hij weer om naar Guinea. Wat ik in niet kent, wat levensgevaarlijk is. Treinkaarten, dat is volgens niet. Maar had het geholpen? Nou, de Molukken zijn nog altijd een onderdeel van Indonesië. Nee, dus. Maar ze binnen er wel bekend mee worden. Ik bedoel, ondacht. Ondacht? Je bent ook in Ben? Ben niet met ondacht, hè? But you're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something. Hey, dit is de voicemail van Lionel Mashawa. Ben even niet. Doei. Hey. Lionel. Binnen we nou moedig of net? Ik weet het net. Ik ben al volle vierde keer als de bedoeling wie. En ik weet net of het nou goed is of net. Ik ken het nou net meer waarom. Oké. Sorry gauw, hoop je. Doei. Hey, hoe is het? Heel swag. Nice? Rotzakken. Tactiek, denk ik. Ja? Wat toch sta je hier? Kom maar je leven. Ze sliep al een jaar. Ze kunnen uit een kant op. Omdat ze schrik litten. Ze sliepen krekt. De politie, stupid. Hoe dan? Als het dan nog zo'n bom? Dan zit er maar één ding op. Ja, geen geweld, hier we zijn. Easy, Tiger. Kist er mij driegje. Al uw eerst kun je het nog inwilligen. Of zitten we in del. Ja, en als ze er net om tij houden? Dan moeten ze wel heel arrogant verwezen. Dan hebben we de hulp van die gevangenen even nodig. Hoe bedoel je?
Nee, een permanente verblijfsvergunning moet het wezen. Voor Lionel Machava en daarna voor al die oren. Voor 6 uur jong. Nee, voor 6 uur, zei ik. Dat kan mij niet schelen. Regel je het maar. Oors? Ja, dan krijg je hem spied. Dus die verantwoordelijkheid lijkt nou bij hem. Wij jaren graag voor 6 van jou in het belang van deze gevangenen. Oké, doeg. Donder op, man. Hoe komt het erover? Nou, kalm maar, het is al je nep hier. Priesters van de kermis. En dat er? Landmijnen, granaten. Hier, ik ben er nog warm. Pas van de 3D-printer. Maar we zoenen de bus toch maar een oerke langs de kant van de diek zetten? Ja. Maar dat moet er dan wel serieus uit zijn, anders werkt het net. Ik vind het echt vet. Maar het is wel een beetje volle vis, net? Goeie is alles. Taal moeten we ekka en handboeien. Oh, maar even duidelijk. We zoenen geen geweldbroeken, toch? Nee, behalve als ze net om liekwolle. Nee, niks behalve. Ja, oors toch ik net mij. Oké, dikke prima. Doch wij het jaren. Denise, we broeken geen geweld, maar dat kennen we van tevoren net merken litten. Oors laat ze zo uit. We moeten dus wel maar geweld 3 kennen. Maar je aan wel even oefenen. Mijn werkje, Piet! Hoe zit ik daar net? Kap maar nou! Geen geweld, dan ek je wapens. Of nepwapens. Man, my bal. Ja, oké, dikke prima. Dan vraag je ze gewoon als ze alsjeblieft mijn werkje willen. Ik zonder wapens wel eerst gaan stellen. Ja, precies. Dat hoeft dus niet. Nou, oké, dan... Oh, maar als wij voor Lionel opkomen, moeten we dat dan ook voor de oren aan een feest aan? Van wat, hè? Alleenstaande minderjarige vreemdelingen. Ja, dan gaat het om het principe, steeds maar. Misschien wel. Maar die kennen wij ons net eens. Ja, dus? Even onuit denken nog. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. And think of all the stories that we could have told. Wat is er? Ai, dat is al hier bloed. Wacht. Wat is er gebeurd? Een railskopper. Een jong kerel wie het net eens met zijn procedure. Maar hij is oppakt. Waar? Hier, in het stadhuis. Wat voor man? Gewoon een jongen nog. Daar is een boetenlaner. Ik dacht dat toch nooit zo praten woest. Maar nee, gewoon een blanke. Werkleers, bijstaan, uitkering. En dan nog een grote bek. En die wie sterker als heid. Ah, de bewaking die weer er samen bij, maar doe je er al wild omheen slaan.
Toch het zeer? Nee. Moeten we net even naar de huisarts staan? Hij kan wel een hersenschudding hebben. Nee, dat hoeft net. Ik neem morgen een dag vrij en dan lukt het voor bij. Morgen is een rotdij. Die vluchten. Hier al, hè? Zullen we morgen te jaren naar het graf? Naar squaltiet? Ja. Ik dacht dat het wel cool. Doch alle jij wel eens wat doms. Oké. Nou, Sam maakt het maar even. Nou, werd ze net knapper op. Ach, dat vind ik toch al net. Jawel. Oh? Nou ja. Nou, dank u wel. Ik bedoel voor de hulp. Hoe liep het? Ja, haskleer. Heid? Ik in te douchen, ja? Is dat hier thuis? Oké. Hey, Kev. Hey, Hey. hulp! Mitsie? Nou, Wat dost. Toch alles voor die leven. Hey, hast al een verkleringskreun? wat? Voor de kranten. Oh, ja, nee, sorry, dat mag nog. Is er wat? Morgen is dus meer manieren. Oh ja. Oh, sorry. Ga maar te douchen. Ja, we moeten voort. Oké. Komt-ie? 4, 6, zo, en 4, 2, hop, en 2, hop, en. U. Hey, opletten, concentratie. Je zou willen het echt nooit wat. Die zal straks raar op zijn als wij aan het beroemd zijn. I tried carrying the weight of the world, but I only have 2 hands. Hey, Hey. hoe gaat het? Waar? Heid. Is Heid nou alweer mijn werk aan de gang? Heid zou toch het die restig houden? Dit moet even al. Ja, niks mat, het is maar werk. Het is altijd werk bij Heid. Dat valt allemaal een beetje aan, man. Ik bedoel, nog een keer
verplichtingen in het leven. Ik kan toch net samen zeggen dat ik maar mijn werk ophoud en al die leuke dingen dwangen. Dat kan toch niet? Hij weet net eens wat oren dingen binnen. Zo'n mende net meer is, docht hij het hielendal niks leuks meer. Ik ben er ek nog. Hij moet er wat meer van meidje. Een keer eten zien of zo. Of ergens heen gaan of de boel opknappen. Denise, wees nou alsjeblieft nou net zo wil, alsjeblieft. Leef je nou even gebeuren, dat komt wel goed. Het wordt al zo lang zo. Hij moet er wat meer van meidje. Aanzien is het te let. Je dat kent toch? Met wie ik het zomaar deed. Nee! Oh, nee. breng jou waarom naar Denise toe. Een dochter had hem met nodig. Het is hier om ons echt mooi. En daar steek in mem. Misschien het blauwe. خوشی بی سر و پا رقص کنند در گوش تو گویم که کجا رقص کنند هر ذره که در هوا در هامون است نیکو نگرش که همچو ما مفتون Dus, we dan werken? Het is er wat zij zoeren, je moet erop zitten. En denken je dat hij daar hier een paar weken wachtje blue of zo? Zij is oer wie de afspraak. Ja, donder op, sis, wat is dit nou? Nee, je wilde hier en dan net mijn werkje. Nou, je moet het zelfs maar weten. Die verantwoordelijkheid lijkt bij jou. Als er ongelukken gebeuren, had jou een probleem. Niks haast in, hier en dan niks. Arrogante klootzakken binnen het. Nee, een verblijfsvergunning had nog een paar weken tijd nodig. Daar kunnen wij niks aan verhoren. Binnen we nog een keer een stap verder. En nou? En? Nee. Eikels. Nou, dan weten we wat we dwaan moeten. No way, Lieske. Jeetje, daar was ik niks. Waar is in plan wie dat hier? We gaan niet eens echte wapens. Nou en, dat weten zij niet. Ja, dus? We doggen krekt alsof, ze beren. Net echt. Krekt echt. Nou snap je het, cowboy. Maar hoe? Ik weet wel misschien. Een cowboy in een lasso. Nee, echt. Dat dient ze mij de treinkaping ek. Doe boen zijn gevangene vast en zet een boetendel. Ja, het is ongevaarlijk, maar zocht er wel eng uit. Ja, goed idee. Ja. Maar wat toch wat? Johan en Tobias om de beurt. Is dat eerlijk? Niks is ommers eerlijk. Ik vind het toch ongevaarlijk? Ja. Nou, dan maken ze niet zeuren. Laten ze direct een beetje schrikken, die brownies. Voorzichtig, voorzichtig. Hij maakt wel ziek, hel je kinderen. Hey, bitches. Door je mond? Hey, fuck off, ons geen stoma. Er gebeurt er niks. Nee, die beloftes die ken ik. Hey, wanneer zoen wij alweer in Ardennen weer? Lieske. Wat? Fucking stil, nog stil. Wat, jongen? Hey, pakken we hier. Hé, Lieske! Lieske, ophouden nou! Nou is het klaar! Het is nou klaar! Doe, maar snel ophouden! Ik toch het wel. Doe ik! Fuck off, man. Eikel! Doe is mijn komen. Mijn komen!
Ken je me steen? Dan gebeurt hier niks, oké? We halen die sap weer op. Flikker op, trut. Hey, dit is de voicemail van Lionel Mashawa. Ben even niet. Doeg. Shit. We binnen je toch? Voor die, hè? Wat bedoel je van mij? Nou, het is niet een vriendje. Ja, dus? Dat maakt het toch om eens niet uit? En als het voor elkaar krijgt, misschien best dan een held. Maar helden binnen stoer, voor duivels nog net bang. En doorlijn stond de vuur, en het wordt al zo lang. Hoe lang hadden wij het net meer voor, denk ik? Maar hij nog net opjaan, hè? Ja, maar zei dat ik net toch, hè? En liet ze maar bepraten, dan stond het nog net wist. Want overal is er niet bij. Ik houd op. Wat zikst? Ik houd op. Clear! Oké, clear!